Goedenavond, het is zaterdag 15 augustus en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. De politie onderzoekt maandag meerdere containers die eerder deze week van een schip af werden gehaald in de haven van Vlissingen. Volgens de eigenaar van het schip was de politie op zoek naar crystal meth. De containers zouden leeg zijn, maar de politie wil dat met eigen ogen zien. De eigenaar van het schip vermoedt dat de politie wil controleren of de containers niet een dubbele wand of vloer hebben. Er zijn verschillende personen opgepakt. Ze zijn inmiddels allemaal weer vrijgelaten, maar ze blijven nog wel verdachten in deze zaak. In Oostburg is stilgestaan bij de slachtoffers uit de Tweede Wereldoorlog die in Zuidoost-Azië zijn omgekomen. Vandaag is het 75 jaar geleden dat Japan capituleerde en er definitief een einde kwam aan de Tweede Wereldoorlog. Oostburg was vandaag de enige Zeeuwse plek waar een Indië-herdenking is gehouden. De plechtigheid verliep anders dan andere jaren, maar dat had niet zozeer te maken met corona, maar meer met het feit dat de namen van de slachtoffers uit de gemeente Sluis voor het eerst werden opgelezen. 30 in totaal. Charles Koemaat, Schoondijken, 65 jaar. Petrus van den Hemel, Aardenburg, 64 jaar. Afgelopen jaar in december heeft de archivaris van Sluis, Geert Stro, in het tijdschrift van de Heemkundige Kring een lijst met namen gepubliceerd na allerlei onderzoekingen en had ontdekt dat er uit heel West-Vlaanderen eigenlijk heel veel mensen zijn die in Indië terechtgekomen waren en daar in de oorlog gevallen. En eerlijk gezegd wisten we dat nauwelijks. Er is veel meer Indië-verleden in West-Vlaanderen aanwezig dan we dachten. Jacob de Zomer, IJsendijken, 57 jaar. In Sas van Gent is sinds kort een dagbesteding voor nog thuiswonende mensen met een lichte vorm van dementie. Het is een initiatief van zorginstelling SVRZ. In Sas van Gent was er eigenlijk nog geen voorziening voor mensen met geheugenproblematiek. Dus zodoende dat we nu een mooie locatie hebben om toch een ontmoetingscentrum te kunnen starten. Je zit met andere mensen, het is een gezellige groep. De leidsters zijn picobello. Ja, en ik ben van huis weg. We ondersteunen ook de partners en de mantelzorgers. Die zijn ook welkom om thee te drinken of koffie te drinken 's ochtends. En ja, we bieden ook altijd een luisterend oor voor hun. Het is heel fijn, de meisjes zijn heel vriendelijk en bezorgd ook. Alsof je een mandarijntje tekent met je neus. Ja, we bieden meerdere activiteiten aan, zoals bewegingen of geheugenspelletjes bijvoorbeeld. En daarin hopen we het proces van geheugenproblematiek te kunnen vertragen. De dagbesteding in Sas van Gent is zo populair dat ze binnenkort een extra dag open gaan. Er is tot nu toe 11,5 miljoen euro opgehaald voor de slachtoffers van de explosie in Beirut vorige week dinsdag. Gisteren was de landelijke actiedag om geld in te zamelen voor de noodhulpverlening aan de Libanese bevolking. Volgens Hans Hoogstraten uit Poortvliet, die met het USAR-reddingsteam in Beirut was, is het geld hard nodig. Ja, er is natuurlijk enorm veel schade en er zijn 300.000 mensen dakloos geworden en die huizen zullen hersteld moeten worden. Dus die zullen we financieel moeten ondersteunen. En ja, het is gisteren al op tv geweest dat het lastig is om dat via de lokale overheid te doen. Dus vooral via Giro 555 en dat het op die manier bij de goede mensen terechtkomt. Hoogstraten en zijn hond Bram hebben in het rampgebied gezocht naar overlevenden. Ja, en we hebben in de stad geholpen bij opruimwerkzaamheden van de ambassade en de huizen van de Nederlanders die daar wonen. En we hebben voor de bevolking zeg maar, beoordeeld of dat de huizen waarin ze zitten, of die er staan, in hoeverre die nog bewoonbaar zijn en wat er eigenlijk aan moet gaan gebeuren. Dus een soort van inventarisatie gemaakt van wat er allemaal kapot is. Zo'n bedrag wat dan in Nederland wordt ingezameld, kan het een verschil maken? Ja, ik denk dat het een begin is. Het is natuurlijk zo dat daar start het, maar er zal langs alle kanten zal er van alles moeten gebeuren om daar weer een gezond leefklimaat te krijgen, op alle gebieden. Voetballer Daan Klomp, afkomstig uit Wissekerke, is op zoek naar een nieuwe club. De centrale verdediger speelde 2 seizoenen geleden nog met NAC Breda tegen Ajax in de Eredivisie, maar zit nu zonder contract.
Ja, het is nu zeker een lastige periode als contractloos speler. Ik bedoel, normaal gesproken is het nu al een beetje bekend waar je gaat voetballen en ja, wat dat betreft. Maar nu, de transferperiode loopt nu ongeveer tot 6 oktober volgens mij. En dan in die tijd wel gewoon alles aan doen om fit te worden en hopelijk zo snel mogelijk bij een nieuwe club aan te kunnen sluiten. Klomp speelt nu zijn wedstrijden met een gelegenheidsteam van de vakbond VVCS om fit te blijven en om zich in de kijker te spelen bij andere clubs. Afgelopen seizoen werd Klomp door NAC Breda verhuurd aan Helmond Sport. Maar zijn prestaties daar waren niet dusdanig om een verlenging van zijn contract af te dwingen. Toch blijft Klomp positief. Ik probeer naast de training zelf ook veel voor mezelf te doen om gewoon extra fit te worden en mezelf te verbeteren. Dus daar zal het niet aan liggen, denk ik. Maar op het veld moet ik het laten zien. Dat is denk ik nu vandaag even te weinig geweest. Dus nu ga ik het volgende keer weer goed maken. En als een profcontract er niet in zit voor Daan Klomp, heeft hij al wel een backup. Dan wil ik gewoon weer volledige studie op gaan pakken en eventueel gewoon bij de amateur gaan voetballen, zeg maar. Maar vooralsnog ligt de ambitie al in het profvoetbal en zeker nog niet naar het amateurvoetbal te gaan. Er zit dit weekend weinig beweging in de lucht en dat betekent zwakke wind en vrij benauwd weer als de zon doorbreekt. En de buien die er vandaag zijn lopen ook langzaam, dus als je er een hebt kan het een tijdje flink doorregenen vanavond. Maar de kans op buien neemt in de loop van de avond ook duidelijk af. Het is zwoel vanavond met 20 tot 25 graden, minimumtemperaturen vannacht van 16 tot 19 graden, met kans op mistbanken. Ook morgenochtend de eerste uren nog. Verder zijn er morgen zonnige perioden met mogelijk een enkele bui, maar het is prettig weer. Later in de middag en morgenavond is er kans op wat meer regen- en onweersbuien verspreid over de provincie. De maximumtemperatuur is 24 tot 28 graden, dus het is behoorlijk warm met ook maar een zwakke veranderlijke wind. Na het weekend begint het voorzichtig wat door te waaien. Maandag een windkracht 3 tot 4 uit het zuidwesten met een paar buien en af en toe wat zon. Dinsdag zijn er enkele perioden met regen en dan wordt het een graad of 23. Daarna lijkt woensdag helemaal droog te zijn. Na woensdag valt er af en toe wat regen. En tot zover. Zometeen dan ben ik er uiteraard weer, maar dan met Zeeland de Week. Met onder meer politie in de Vlissingse haven op zoek naar drugs en verbrand fruit door gloeiende zon. Dus heel graag tot zometeen.